En het was warm natuurlijk ook al. Menig artiest, ja, het is altijd al zweten onder de lampen, maar nu al helemaal natuurlijk. Maar ook als publiek met dit weer, hè, een beetje hitteprotocol in de gaten houden. Dat je een petje opzet of een hoed, dat je voldoende water ook drinkt. En hoe is de sfeer dan in de binnenstad? Ja, dan kunnen we zeggen, we hebben nu een sfeer-item van Mike Siebelink. Maar we kunnen ook zeggen, we hebben een smeer-item. Het kwik stijgt en dat betekent dat er weer zomerse temperaturen aankomen. En wij gaan even peilen of dat iedereen zich wel goed heeft ingesmeerd. Want dat moet natuurlijk wel gebeuren natuurlijk, hè? Is het een beetje vol te houden hier vandaag? Nou ja, ik ben wel onder de parasol gaan, want het is wel echt heel warm. Maar het is wel te doen. Maar het is de tweede dag, dus ik ben aan de ijsthee. Ik hou echt van Breda Jazz Festival en van Breda. Dus wij komen elk jaar weer terug. En dat vindt jouw vrouw allemaal wel goed? Sommigen, ja. Dat zijn leuke dames. Als u een jazz-instrument zou zijn, welke zou dat dan zijn? En waarom? Trompet. Trompet? Denk ik, ja. En waarom? Ik weet niet, het geeft zo leiding. Altijd in een nummer geeft zo spannende leiding. Wat? Een Hammond-orgeltje. En wat is dat? Dat is een zo'n orgel die je vaak hebt bij jazz. Een saxofoon, absoluut een saxofoon. Omdat ik dat het mooiste instrument vind wat ik ooit heb gehoord in mijn leven. Oh. De eerste vraag is... Stel, je hebt lekker de schaduw opgezocht. Ja. Lekker spontaan. Je is het een beetje vol te houden in die hitte. Genieten. Met dit weer, heerlijk. Tuurlijk, het is warm, maar wel heerlijk. Het is nou wel leuk. Zo, je hebt lekker de schaduw opgezocht. De grootste stad in Nederland met de lach. Dat heeft hij mooi gezegd. Dank u. We hebben iemand gevonden, ze hebben hem helemaal mee moeten trekken. Hij moet. We gaan er gewoon achteraan, Hans. Daar is hij. Blijf maar gaan. We moeten hem hebben. Ja, vraag jezelf eens, blijkbaar. Ja. Dus u bent een beetje weer de lul vandaag? Laten we hopen van niet. Ga je niet helemaal kapot in dat pak, trouwens? Nee, er zit airco in. Zit er airco in? Nou, super luxe. Ja, tegenwoordig, alles kan. Ja, en heeft u zich wel goed ingesmeerd vandaag? Nee. Ik heb zonnebrand bij. Heb je zonnebrand? Kijk eens aan. Kom, kijk eens aan. Doe er gelijk op. Ja. Hoppatee. Kijk eens, een beetje uitsmeren. Ja, dat gaan we even doen. Kijk eens. Alsjeblieft. Kijk eens aan. Want je moet wel goed voor jezelf zorgen, hè? Maar je hebt wel heel veel gedaan. Dan moet je een beetje ergens anders doen. Hoe heet je? Maar ik ga het niet zelf doen, hè? Nee, moet ik het doen? Ja, tuurlijk. Is jouw vriend dan wel goed? Dat is mijn vriend niet, maar die vindt dat wel goed. Jij hebt wel een beetje veel gedaan, Mike. Wat is jouw naam? Lotte. Dan gaan we jou even insmeren, kijk eens. Oh, lekker! Omschrijf het jazzfestival in één woord. Nou, gewoon heerlijk. Genieten. Sexy. Gezelligheid. Uniek. Breda's. Jazz. Werelds. Lekker. Goeie muziek, hè? Goeie muziek. Ja. Dat zijn twee woorden, maar dat maakt niet uit. Dansen. Dansen. Ja, ik ga niet bier zeggen, want dat wilde ik eigenlijk zeggen. Maar ja, dan voel ik me als alcoholist. Ja. Ik vermoed dat hij morgen nog zo'n rondje kan maken. Want als het goed is, krijgen we morgen weer mooi weer. Mike Siebelink met zijn smeer-item vanuit de Bredase binnenstad. Breda Nu.